Dag hola, we derde vandaag. Dat is tijd voor de geschichte van den Spooszmeista. Wat je dus einer, der hat sich laten operieren. Je is een Operazion, der ich had hem wied opgehört en had hem wat toegenäht. En zijn vrienden zijn hem komen bezoeken. En dan zijn zijn vrienden aan, du bist glücklich. Weet je, de dokter wat die groot geoperiert heeft, der heeft hem met den trouble. Die laat hem irgendwo in den Menschen aanvallen. En dan moeten ze den Lothar wat frisch uitmaken. En nemen dat eruit, wat de dokter du heeft laten aankabelen. Weet je, er had mal een mens geopereerd. En dan wordt de mens nog wat krank nu dem. En dan worden ze aan, dus een snappenduik in den ben. Had de dokter zijn snappenduik door vergeten en had in de nieuwe net. En ten tweede mal had de dokter ook een geopereerd. En laat zijn vingerring doen vol. En merkt de mens wat toe. De mens wordt wat krank. Later moeten ze den wat frisch uitmaken. En den vingerring eruit nemen. Du bist glücklich, wenn de dokter die laat nog een dingen en die mensen vol. En dan moeten ze het later wat eruit nemen. Krijg dan komt de dokter in de operationsstube en zegt hij, heeft irgendwer mijn hond hier gezien? Oh. Schönen Tag, meine Freunde.